Erwin Seinstra, het WK 2018, het zou je laatste toernooi wezen. Alleen nog, nou stiet het door weer op een keer voor het EK 2020. Hoe kan dat? Ja, Björn het onjoen, in principe van WK 2018 is uw laatste grote toernooi. Dat is het hier dat ik 44 ben worden. En voorheen wie het 44 wie echt het laatste hier dat is de internationaal actief koest wezen. Sinds een paar jaar is die leeftijdsgrens raar. Dus hij is nou, kan hij nog steeds international blowen. En de laatste keer dat hij bij de UEFA West is hij nadrukkelijk vregen om beschikbaar te wezen voor het EK 2020. En daar had hij positief op antwoorden. Hij zei, mits ik fit blow, de motivatie en alles er bloot, dan ben ik beschikbaar voor het EK 2020. Maar wel met die verstande dat hij wel het zijn, ik wil net eventueel Danny Makkely, met zijn team, met Mario Dix en Hessel Steegstra in het paard staan. Dus als ik naar het EK 2020 tag in met mijn team, dan moet dat wezen samen met Danny Makkely en net dat ik in plak van Danny Makkely. Dus de door zit weer op een kier. Ja, hoe groot wie die verrassing? Want ja, er is natuurlijk al een simmerik naar het WK-tal hebben van dit is het laatste internationale kunststukje dat we verzwaren zullen. Ja, wel als groot toernooi zijn. Dus dat, zij hebben het echt wel afsluiten, van dit is het laatste. En dat ze dan toch weer bij hem komen. Hier en daar vraagt wie ik echt net, omdat ik weet, hij is gewoon topfit. Hij is een van de fitste skietruchters op het Europese niveau, zeg maar. En dat is ook altijd zijn in hem. De best topfit. Samen met bijvoorbeeld Mazic, die echt van zijn leeftijd is. En die heeft echt vregen om terug te gaan, om eventueel beschikbaar te wezen voor het EK 2020. En toen stond een telefoontje kregen, te zie de stuurs in de wijnkamer doorriep, toch even de voet in de loft in, of voelde het mij? Nou ja, ik ben 4 jaar jonger dan de Björn is, dus ik heb nog wel even te gaan. Dus ja, ik juich het alleen nog maar dat hij dat keer won. Dus ik ben er wel blij mee, want ik zou dat nog wel zitten om nog een toernooi erom vast te plakken. Hoe is het met thuisfront? Want ja, die hier zelfs ik insteld op, van nou is Erwin Simmers thuis. Helena, mijn vrouw, vindt het geweldig, hè, want die liep het rek van. Die vindt het geweldig wat we bereikt hebben. Dus die steunt mij echt enorm daarin. Thomas, onze zoon, die wie al echt zegt van, hij is net weg, 4 of 6 weken voort. Ja, die vindt dat nou toch wel even iets minder, dat denkt van daar is hij weg voort. Maar dan is hij ook weer 2 jaar ouder, hè, dan wordt het zien. Dus helaas mag ik dan wel weer een jiddy van hem missen, maar dat zullen we dan wel weer. Maar ik weet zeker dat hij heel grutsk is op wat ik al bereikt heb. En wat ik al zei, dan is hij het zien. Dus ik denk dat hij nog meer beseft van wat ik al hier doe. En dus ik denk dat hij dat ook wel weer mooi gaat vinden. Verhoor het er nou in principe ook wat? Omdat je hem dus, nog 2 jaar Savisa maar ook op paard binnen. Maar verhoor het er iets? Of bleef het al jaren hetzelfde en je hem ging gewoon je best wel om dat toernooi te hebben? Ja, dat is het eigenlijk. We doen niks zoals aan oors. Björn Hek onjong van naar het WK. Ik zie het eigenlijk van seizoen tot seizoen. Dus daarom dat wij gewoon actief binnen als team zijn die in de Champions League, de Nations League die we gewoon hebben. Straks ook de EK-kwalificatiewedstrijden in van. Dus eigenlijk is niks oors dan oors. Dus we beginnen het hele traject in. Het enige is dus vanaf volgend jaar begint de voorbereiding op het EK. Ja, die gaan we dan ook maar uitdraaien. Ja, die finale. Het wie in Aron Simmer, wie dat het grote doel voor zelfs. Blijft dat nog altijd een dingetje van, het zou toch mooi wezen, Ad? Natuurlijk, dat zou altijd mooi wezen. Maar eigenlijk is, als we naar het EK taggen, is al een toetje. En ik denk dat we dat finale, dat maar we net als doel zien. Het is meer dat al voor u een extraatje is dat we daar binnen ben speciaal naar vregen, met name Björn, om daar toch nog beschikbaar voor te wezen. Dus ik wil net direct zeggen dat we dan echt finale kandidaat binnen. Dat is 4 voor u zien. Björn moet eerst maar zwaar dat hij fit bloot siniteert en dat we dit niveau nog steeds vasthouden. Want we staan al heel lang op dit niveau, maar direct blowen, maar we nog steeds het verwerken. En vooral ook voor Björn, naarmate het ouder wordt, nog meer trainen en fit blowen. Dus, en hoe het dan rint, en dat zullen we dan wel. Dus daar wil ik het zeker nog net door. Maar ik neem wel aan, het blijft wel op je verlanglistje staan. Nou ja, we hebben een heel paar finales dienen. Dus, en elke finale is bijzonder. Dus uiteindelijk als het een finale is van, dat zou wel heel mooi wezen. Dus ja, natuurlijk op verlanglijstje zeker. Maar eerst maar zien dat we erheen gaan. Dat is het belangrijkste nou.